De 18e van het Ameloon van Tjits Speelstra. Waard op het eiland Ameloon het skeerne paard losschiet, sjocht dat daar, dicht bij het stroom, een oude tinksteen stiet. De letters binnen Joetedij hast amper meer te lezen. Maar elke dien op het eiland weet wat af daar op die tinksteen stiet. Wat af daar valt te lezen. Het is Bart dat alweer hier een lien. 2 op een simmerjoen. De beste hinders die er wien, verdronken en verdwoen. Sterk onder string, dreig en stoer, hong ze in de bergen. En lutsen ze van het verste stee de reddingsboot naar Dieppe en binnen sa vertegen. De zee kwam op, de lucht werd zwart. Een hinder, Rasengon. De zee ging oor en uit het gat verriesde Poseidon. Nog weet men op het Ameloon hoe hij de bisten leidde en de 8 hinders bieden team, mens, oude wegen, terug de stream en hij zijn rijkdom vierde. Er kwam een tinksteen bij het stroom, die daar ter ere stiet voor de hinders van het Ameloon, zodat men net verjit. Nog leest men op de stien. In wiere trouw waren 8 hinders in, had ze in die trouw meer als haar plichten dien. Als meeske redders haar taak verstien. De zee die jouwt en neemt. Sa is het kien.